Eigen Huizen zorgt voor het transport van apparaten van PCI Nederland. Marcel Reuring gaat in gesprek met Dennis Spronk, Director Operations bij PCI Nederland. Vandaag zijn we bij PCI, onze klant in het office segment. We verzorgen voor hun de levering, plaatsing en installatie van kwetsbare apparatuur. En desgewenst nemen we ook de oude apparatuur mee retour. PCI is een bedrijf wat business-to-business IT en printingdiensten verleent. Groot geworden van oudsher vanuit de printing. En tegenwoordig ook heel veel op IT-cloud en audiovisueel. Met name in onze printingdivisie komt het erop neer dat wij bij heel veel klanten op het juiste moment met de juiste multifunctionals aankomen die het liefst al pre-installed zijn, dus al voorbereid, zodat het eigenlijk plug-and-play is. Het is heel belangrijk om het veilig vervoer te krijgen. Wat je niet wil is beschadigingen, want het is toch voor een klant ook een moment dat hij zijn nieuwe gekochte waar zeg maar, ook echt ziet en mee gebruikt. Dus op het moment dat het dan beschadigd is of niet goed aangesloten is, dan is dat altijd een dissatisfier. Nou, eigen huizen is zo belangrijk omdat die onze logistieke vervoerder zijn. Dus wij hebben dat uitbesteed aan hun. En eigenlijk zijn zij in deze markt eigenlijk de enige die zo'n hoge kwaliteit kan bieden. Met zoveel, nou, ze zeggen het al, precisievervoer. Die hebben het echt het best voor elkaar om te zorgen dat we precies op de juiste tijd met de juiste kwaliteit met de klanten kunnen leveren. Toekomst voor transport en dan specifiek denk ik ook de samenwerking met eigen huizen. Wij zijn een bedrijf wat behoorlijk hard groeit. Wij nemen ook andere bedrijven over. Dus dat betekent dat we al meer logistieke activiteiten krijgen die nou, nog steeds goed en netjes gepland moeten worden. Dus ik zie nog steeds een hele mooie toekomst voor ons samen met eigen huis in, want dat groeit alleen maar. We kunnen zeker nog beter worden. Ja, dus we werken nu over een jaar samen. Dus ook moet je van elkaar kunnen leren. Nou, dat doen wij van eigen huis en ik hoop stiekem ook dat eigen huis dat met ons doet.